Ik wens u voor nu een mooie avond toe. En zodra de uitslag ook digitaal ingetoetst is... en volgens mij gaat het over de uitslag van retrangement... dan kom ik zo snel mogelijk bij u terug. En dan even aan de luisteraars, nu ook de kijkers die afgestemd zijn op Radio Scheldemond. In ieder geval, u hebt net kunnen luisteren en meekijken waarschijnlijk als het goed is naar het openingswoord van de burgemeester. En ik heb van de techniek begrepen, de burgemeester staat naast mij. Maar dat we eerst even een kort muziekje draaien tot het beeld is scherp gesteld. De regie of Streekradio in optima forma. Een muts op mijn hoofd, mijn kraag staat omhoog. Het is hier ijskoud, maar gelukkig wel droog. De dagen zijn kort hier, de nacht begint vroeg. De mensen zijn stug en er is maar één kroeg. Als ik naar mijn hotel loop, na een donkere dag, dan voel ik mijn huissleutel diep in mijn zak. En ik loop hier alleen in een te stille stad. Ik heb eigenlijk nooit last van heimwee gehad. Maar de mensen, ze slapen, de wereld gaat dicht. En dan denk ik aan Brabant, want daar brandt nog licht. Ik mis hier de warmte van een dorpscafé. De aanspraak van mensen met een zachte G. Ik mis zelfs het zeiken op alles om niets. Was men maar op Brabant zo trots als een Fries. In het zuiden vol zon woon ik samen met jou. Het is daarom dat ik zo van Brabanders hou. Ik loop hier alleen in een te stille stad. Ik heb eigenlijk nooit last van heimwee gehad. Maar de mensen, ze slapen, de wereld gaat dicht. En dan denk ik aan Brabant, want daar brandt nog licht. En de meierij. Maar het mooiste aan Brabant ben jij, dat ben jij. Ik loop hier alleen in een te stille stad. Ik heb eigenlijk nooit last van heimwee gehad. Maar de mensen, ze slapen, de wereld gaat dicht. En dan denk ik aan Brabant, want daar brandt nog licht. En dan denk ik aan Brabant, want daar brandt nog licht. Hoe toepasselijk misschien. We gingen terug in de tijd en we gingen richting Brabant samen met Guus Meeuwis. En hij bezong zijn favoriete provincie. En wij gaan over naar Piet in gesprek met onze burgemeester. Piet, komt er maar in. Ja, en de luisteraars en de kijkers die zullen zich afvragen. Ja, gemeenteraadsverkiezingen in Sluis en West-Vlaanderen. En dan een nummer als introductie van Brabant. Maar dat heeft natuurlijk alles te maken met onze burgemeester, mevrouw Vermu. Want u hebt natuurlijk toch ook een Brabants verleden, nog sinds kort. Ik hoor... U hoorde mij niet. U hebt ook een Brabants verleden, een beetje, van de afgelopen jaren. Sinds april 2012 was u burgemeester van... Ja, van de gemeente Kranendonk in Zuidoost-Brabant. Dat grenst aan België, maar het grenst ook aan Limburg. Het is eigenlijk de meest zuidelijke gemeente van de provincie Noord-Brabant. En ik ben daar inderdaad in 2012 burgemeester geworden tot oktober vorig jaar. En toen weer terug naar de roots, naar Zeeland, naar de mooie gemeente Sluis.
Ja, maar het vertrek, heb ik begrepen, van daaruit de streek, was met een beetje gemengde gevoelens. U had een warm bad in Brabant, maar volgens de Eindhovens Dagblad, die kopte van de gemeente Sluis, dat is mij op het lijf geschreven. Waarom? Ja, klopt. Ja, ik heb altijd gezegd van ik neem een stukje Brabant mee in mijn hart. Zo goed heb ik het naar mijn zin gehad in Brabant. Maar de gemeente Sluis, ja, daar zocht men een verbinder. Iemand die heel actief was en naar buiten trad. En toen ik de profielschets las, toen dacht ik van nou, dat is mij op het lijf geschreven. Ja. Toen u daarvoor de Brabantse pers terugblikte op uw periode als burgemeester van Kranendonk, had u 3 dingen waarvan u zegt van ik kijk met plezier op terug. Dat was de verbouwing van het gemeentehuis in Budel. Dat was toen met de asielzoekers, dat was op de leegplaats Budel. En dan dat grote nieuwe industrieterrein, dik, duurzaam industriegebied Kranendonk. Dat was een klus. Is er iets vergelijkbaar met deze gemeente? Dat u zegt dezelfde uitdaging? Of er veel vergelijkbaar is, ja, dat zijn natuurlijk 3 hele verschillende projecten. Waar Sluis natuurlijk heel veel grote projecten heeft, is bijvoorbeeld Breskens, de ontwikkeling daar, de ontwikkeling in Katzand. Wat hier natuurlijk ook speelt is het voortgezet onderwijs bijvoorbeeld. Dossier wat de afgelopen half jaar heel erg in de picture was. En wat uiteindelijk toch tot een goed resultaat heeft geleid. Jouw rol als burgemeester, je hebt natuurlijk geen inhoudelijke portefeuilles wat dat betreft. Maar je bent wel een vraagbaak of ingewikkelde kwesties. Je bent soms een netwerker. Het zijn naar Den Haag, het zijn naar de provincie. Natuurlijk ook naar de eigen inwoners om op te halen wat er leeft bij de eigen inwoners. Om dat mee te nemen naar het gemeentehuis. En daar ook bijvoorbeeld aan de collegetafel. Als ik er even 1 overeenkomst mag uithalen, misschien een heel ander project, maar wel qua grootte en voorbereiding, is bijvoorbeeld dat industriegebied toen in Brabant bij Budeldorpplein. Maar ook het hele nieuwe havengebied hier. Waarschijnlijk toch ook iets waar je een lange adem voor moet hebben voordat het echt de eerste spade grond in kan. Ja, er zijn zeker vergelijkbare zaken. Alleen dat duurzaam industrieterrein was natuurlijk ontwikkeld rondom de zinkfabriek, zeg maar. Stille dood? Ja, dat heette dat vroeger, hè. Ja, het was de meest vervuilende industrie in het verleden in ieder geval. En nu is het eigenlijk de meest innovatieve industrie. Het gaat meer, denk ik, dat je als burgemeester weet hoe dat soort processen lopen. Hoe je je contacten kunt leggen. En hoe je daar voor jouw inwoners voordeel uit kunt halen. Ja, en dan de verbinding met draagvlak bij de bevolking. Ik wil er nog 2 dingetjes heel kort uithalen. Want u hebt druk genoeg vanavond, zult nog wel meer interviews moeten geven. Maar u bent de verbinder. Dat heeft u altijd aangetrokken. Heeft u uw politieke verbanddoosje al open moeten trekken of nog niet? Nee, dat valt reuze mee. Ik vind de mensen heel toegankelijk hier, heel benaderbaar. En dat ze heel erg bewust zijn van hun rol. En dat ze heel erg bevlogen zijn met datgene waar ze voor staan. Ja, en in die bevlogenheid kan er ook wel eens iets misgaan. Daar je denkt, oei, wat hebben we nu? Maar daar kan altijd weer over gesproken worden. En dat is wel heel fijn. Dan de laatste vraag eventjes. Want daar was het een Bourgondisch leven. Dat is Zeeuws-Vlaanderen ook. Wil ik toch even aan u vragen. Want bewijst al een poosje geleden dat ik daar geweest ben. Maar de vlaaien van bakker Thewe uit Budel, waren die nou echt de lekkerste? Ja, dat zijn hele lekkere vlaaien. Ik kan er niet anders dan beamen. Maar Sluis is natuurlijk ook een hele Bourgondische gemeente. Met allerhande restaurants. Van sterrenrestaurant tot allerlei andere niveaus. Met een heerlijk frietje bij een cafetaria. Dus er is hier ook van alles. De vlaaien van bakker Thewe, die zijn heel bekend. Maar er waren in Budel, want daar spreekt u het over. Maar er zijn nog steeds volgens mij 3 bakkers die allemaal hele lekkere vlaaien hebben. Maar we hebben hier ook heerlijk gebak en we hebben chocolaterie. En wat dat betreft heeft Sluis ook heel veel. Goed, burgemeester, laten we afronden en laten we van de Brabantse vlaai gaan naar de politieke bollers hier in de gemeente Sluis. Mag ik u veel succes wensen en nog veel plezier in onze mooie gemeente Sluis. Alweer een hitklassieker. RTV Geldermond. As I lie here, thinking of you, I realize that nothing is new. Raad van Retrangement, dorpshuis.
Als het goed is, komt het zo in beeld. De opkomst 53,79% in retrangement. Waarvan 147 geldig uitgebrachte stemmen. 2 ervan zijn niet geldig. Dan zet ik even mijn bril op als het gaat om de verdeling van het totaal en de verdeling over de partijen. In retrangement hebben 24 mensen gestemd op het CDA, 27 op Nieuw Gemeentebelang, 48 op de VVD, 10 op DNT, 3 op de Partij van de Arbeid, 11 op lijst Babijn, 7 op de SP, 4 op D66 en 13 op GroenLinks. Nou, tot zover de eerste. Kijk. En dan gaan we ook gelijk door naar de tweede. Ja, het gaat snel. Althans, op dit moment wel. Dat is Katzand. Katzand is ook binnen. Dat is in het verenigingsgebouw het Swin. Opkomst van 59,03%. 374 geldig, 2 blanco en 3 niet geldig. Nou, en dan gaan we naar de uitslag per partij. Dat is in Katzand voor het CDA 38. Nieuw Gemeentebelang 58. De VVD 82. DNT 48. Partij van de Arbeid 41. Lijst Babijn 54. SP 11. D66 21. En GroenLinks ook 21. Nou, en de rest wachten we nog even af. Dus dan kom ik bij u terug. Goed, dat waren de eerste uitslagen die bekend zijn. We gaan zo dadelijk even schakelen naar Piet. Of heb je nu al iets dat je zegt van het gaat een bepaalde richting op, Piet? Nog heel vroeg, hè? Het is nog heel erg vroeg natuurlijk. Dat zijn relatief 2 kleine stembureaus. Te wachten is natuurlijk, en dat zal wel even wat langer duren. Dat zijn natuurlijk die uitslagen straks van de grote kennen. Zoals Oosburg met 2 stembureaus en Brechtjes met 2 stembureaus. Dus ja, hier is eigenlijk nog helemaal niets van te zeggen. Maar wat dat betreft lopen we dan gelijk met de landelijke politiek. We kunnen allerlei prognoses nu gaan doen. Veel te we wachten gewoon rustig even af. En ik stel voor dat we nog maar even naar een muziekje luisteren. Ik weet niet, naar de Guus Meeuwis is er misschien dan toch iets zeefs. Of pakken we het gewoon. Ik zoek wel iets. Zoek je iets? Ja hoor, komt goed. Juffrouw Ank. Bijvoorbeeld. Streekradio in optima forma. RTV Gelderland. As I lie here, thinking of you, I realize that nothing is new. Lying in my bed, thinking of you. I realize nothing is new. You say you love me, but won't success. I say you're lying, nothing has changed. This is a sign of the times, peace of more to come. This is a sign of the times, time to be alone. This is a sign of the times, peace of more to come. This is a sign of the times, time to be alone. We're strong in bed, you're weak in love. You give me nothing more than a shove. I walk alone now, thinking of you. I realize now, nothing is new. This is a sign of the times, peace of more to come. This is a sign of the times, time to be alone. This is a sign of the times, peace of more to come. This is a sign of the times, time to be alone. Why do we go on with this useless love affair when it seems to me that you don't really care? I realize now nothing is new. Time to live my life without you, without you, without you. I sit alone now, wondering
Terug in de tijd, we gingen naar 1983 met de Bell Stars en de Sign of the Time. Ga even kijken en ik kijk eventjes naar... nog niet? Dan moet ik nog even wachten. Nou goed, we zitten nog steeds in de raadzaal van het Belvoort in Sluis. En we zijn met van alles en nog wat bezig. Dus we gaan even kijken wat het allemaal oplevert vanavond. Ik kijk nog even naar Piet. Ook nog geen nieuws? Nee, ik heb geen nieuws. Wel weet ik dat in ieder geval collega Jan klaarstaat met de wethouder, maar natuurlijk ook lijsttrekker van de VVD, Jacques Werkman. We gaan over naar beeld en geluid bij Jan. Ja, hier is Jacques Werkman, wethouder van de VVD. Jacques, ik heb een vraagje. We hebben allemaal het scholierendebat gezien op het Zwin. Ook bij RTV Scheldemond. En er is iets belangrijks uitgekomen. Want 259 leerlingen van klas 4 en hoger... die hebben gekozen. En de uitslag is bekend. De kiezer heeft gekozen. Heb je het gehoord? Ja, ik heb het gehoord. Ik was er niet zelf bij. Maar ik weet inderdaad 259 stemmen uitgebracht. 32% op de VVD. Iets van 82 stemmen. Dat is natuurlijk hartstikke mooi. Met kop en schouders de grootste op het Zwin College. En waarom denk je dat dat resultaat zo goed is? Heb je een of andere reden kunnen bedenken? Nou ja, we hebben aan alle debatten meegedaan. En ja, ik denk dat het onderwijs, wat op dit moment natuurlijk een hot item is in de gemeente, dat meegespeeld heeft. Omdat ik als VVD-wethouder ook verantwoordelijk ben voor het onderwijs. En ik heel erg lobby in het Haagse om ervoor te zorgen dat het Zwin College ook de komende tijd gewoon open kan blijven. Nou, Peter Verploeg heb ik ook geïnterviewd in de studio bij Scheldemondig. Ja. En die heeft natuurlijk ook een goed woordje voor jou gedaan. Daar hebben ze natuurlijk ook allemaal naar gekeken. Dus onderwijs staat bij jou hoog in het vaandel. Onderwijs staat hoog in het vaandel, zeker. En zeker nu, als je kijkt naar de komende periode, hebben we dat ook heel hard nodig. Onderwijs is toch een belangrijk aspect als het gaat om een stuk leefbaarheid, vestigingsklimaat, economisch klimaat. Daar hangt heel veel aan vast. Dus ook voor de komende tijd, als ik weer opnieuw wethouder mag worden, ga ik mij volledig inzetten voor het onderwijs. Nou, even de prognose. Het is natuurlijk dubbel dik kijken, maar wat hoop je en wat denk je, wat wil je en wat doe je? Nou ja, ik heb goede hoop. We hebben de afgelopen week campagne gevoerd. En nou ja, ik heb een goed gevoel erover. Maar uiteindelijk de kiezer spreekt. En nou ja, vanavond zullen we het weten. Dankjewel. Mijn best hebben gedaan om alle stemmen heel snel te tellen. Ik wil starten met hoofdplaats. Opkomst 53,61%. Waarvan 355 geldige stemmen. 0 blanco en 1 niet geldig. Goed, dus komt het zo in beeld. Ik ga alvast starten met de uitslagen per partij. Dat is voor het CDA 40 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 32 stemmen. PVD 116 stemmen. DNT 72 stemmen. PvdA 20 stemmen. Lijst Babijn 27 stemmen. De SP 18, D66 8 en GroenLinks 22. Dus dit is hoofdplaats. Dan gaan we direct door met de volgende. En dat is het dorpshuis Ede. Met een opkomst van 53,76%. Geldig aantal stemmen 387. 3 blanco en 3 niet geldig. En dan komt hier de uitslag per partij. Het CDA met 191 stemmen. Nieuw Gemeentebelang met 56 stemmen. De VVD met 40 stemmen. DNT met 52 stemmen. Partij van de Arbeid 8 stemmen. Lijst Babijn 13. SP 12 stemmen. D66 6. En GroenLinks 9. Nou, dan gaan we door met nog een stembureau. Dat is het stembureau in Schoondijken. In de protestantse kerk was dat. Opkomst 50,96%. Totaal 608 stemmen. 1 blanco en 0 niet geldig. De uitslag per partij. Dat is CDA 107. Nieuw Gemeentebelang 83.
VVD 63, DNT 54, Partij van de Arbeid 94, Lijst Babijn 82, SP 64, D66 28 en GroenLinks 33. Dat is weer een heel ander beeld dan de anderen kennen. Het is echt een wisselend beeld, kan ik vertellen. Ja. Nou, en volgens mij kom ik heel snel terug weer met een aantal andere kennen. Dus wordt vervolgd. Piet? Ja, er zijn nu een aantal stembureaus zijn er binnen. Dat zijn inderdaad, de burgemeester zei al, heel andere getallen. De kijkers en die zien waarschijnlijk ook op het scherm nu grafiekjes verschijnen. Maar dat is nog steeds per stembureau. Waar we nog geen zicht op hebben. Maar wie er voorlopig even aan kop gaat. Er wordt hier bij de administratie, wil zeggen van RTV Scheldemond, druk geteld door Ineke. Die houdt die standen apart met een briefje bij. En het kon wel eens zijn dat de ouderwetse pen en papier sneller is straks dan de grafieken van de gemeente. Nou ja, goed. Het nieuwe college kan daar gelijk een verbeterpunt opschrijven. Precies. Maar ik weet niet of Jan al klaar was. Jan, was je klaar met meneer Werkman? Jij is klaar met meneer Werkman. Hij wijst en we gaan nog even terug naar collega Jan. En die trekt mevrouw Van de Vijver van Nieuw Gemeentebelang aan het vestje. Als het goed is, hebben ze die nu in beeld en zijn ze ook te horen. Jan, ga je gang. Ja, Chris van de Vijver. Nou, Jan die vraagt natuurlijk hetzelfde als aan Werkman. Van nou, de scholieren hebben gekozen van het Swint College. En ja, die was zeer trots. Die stak er met kop en schouder bovenuit. Hoe zit dat met Nieuwe Gemeentebelang? Wij waren de laatste. We hadden het minst aantal stemmen. En ik was bij het time-out centrum om te kijken naar de uitslag. En ik heb de jongelui ook gevraagd van, goh jongens, Nieuw Gemeentebelang, zo weinig stemmen. Ja mevrouw, we kennen uw partij helemaal niet. Dus om te beginnen is daar nog wel iets van werk te verrichten. En aan de andere kant begrijp ik het ook wel, de VVD. Collega Werkman die heeft heel veel gelobbyd in Den Haag om het Swing College te kunnen behouden voor de toekomst. En de scholieren noemden hem eigenlijk zelf ook. Mark Rutte is daar weer. Dus wat dat betreft ben ik er niet verbaasd over. Ik hoop wel dat het hier vanavond bij de volwassenenuitslag iets beter gaat met onze partij. En wat hoopt u, wat denkt u, wat wilt u, wat doet u? Nou, wat doe ik, wat denk ik, wat hoop ik? Ik hoop dat we weer hetzelfde aantal zetels kunnen behalen. En mogelijk weer terug kunnen aanschuiven in de coalitie. Maar dat zal op het eind van de avond wat duidelijker worden, denk ik. Nou, misschien spreken we elkaar dan nog wel. Nou, dankjewel voor dit interview. Dankjewel, graag gedaan. Lief. Dankjewel Jan. En we gaan even een plaat draaien. En dan komen we zo dadelijk weer terug met meer reacties en interviews hier zo vanuit de raadzaal in Sluis. Uw activiteit en of evenement op RTV Scheldemond? Mail het minimaal 3 weken van tevoren naar redactie@rtvscheldemond.nl. RTV Scheldemond, 24 uur per dag. Children, we played in your backyard, and we pretended whenever times were hard. We built a house up in a tree and dreamed of how our life would be, but now the tree has died. So gotta say to you, Jay,
found. Jenny, Jenny, dreams of 10 a penny. Get your feet back on the ground. Oh, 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 Jenny, Jenny, dreams of 10 a penny. Leave them in the lost and found. Jenny, Jenny, dreams of 10 a penny. Get your feet back on the ground. Oh, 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 Muziek uit de jaren 70 met Kincaid en Dreams Are 10 a Penny. Ik ga even kijken naar Piet. En ik kijk ook met de schuin nog naar de burgemeester Piet voor nog eventueel uitslagen. Maar ik ga ervan uit dat je dat in de gaten houdt. Ik hou onze burgemeester ook in de gaten. Mooi. Maar ik sta hierbij wel een heel erg smakelijk plankje. Maar ik ga er nog niet van pakken, mevrouw. Want ik mag niet praten met de volle mond. Maar aan welke tafel sta ik of is het een gemêleerd gezelschap? Meneer Van Roosendaal. Nieuw gemeentebelang. Dit is het tafeltje van NGB. NGB. Ja, maar ik weet het niet afkorten. Het gaat zo op ING lijken, hè? Nee, maar NGB is veel beter dan ING. Ja, dat lijkt me ook. Adria, lijstduur bij deze partij. De ontwikkelingen een beetje gevolgd tot nu toe. Tot op heden is het heel wisselend per kern. De kernen die nu binnen zijn, is heel erg wisselend. Dat heb je zelf waarschijnlijk ook gezien. En daar kun je er eigenlijk nog niet veel van zeggen op dit moment. De grote kernen moeten nog komen. En dat is vaak, zoals het nu nog zijn laat aanzien, ook heel verschillend waarschijnlijk. Ja, dat zoals gewoonlijk. Maar ja, als ik even terugkijk op de campagne, Adrie, dan wat mij opviel, dat ze deze keer, vond ik, vrij lief voor elkaar waren. Wat blief? Ze waren vrij lief voor elkaar. Ja, ik heb één debat meegemaakt en dat was wel wat vuurwerk, maar niet erg veel. Dat geef ik toe, niet erg veel. Maar er zijn ook debatten geweest waar het wel wat meer vuurwerk was, heb ik begrepen. Ja, maar ik heb ze bijna allemaal gevolgd. In vergelijking met 4 jaar geleden had dat misschien te maken. Ik heb er ook met een aantal lijsttrekkers over gehad. Die zeiden ja, misschien niet helemaal een gelukkige keuze, maar de stellingen waren van tevoren bekend. Herhaal die vraag. De stellingen waren van tevoren bij de lijsttrekkers bekend. Ja, dan is er natuurlijk een beetje van de spanning weg. Als iedereen zich goed voor kan bereiden. We gaan even naar de volgende uitslag. Van Waterland Kerkje. En daarna zal ik Zuid-Zande aan u voorleggen. De uitkomst in Waterland Kerkje, opkomst van 66,09%. 304 geldig. En ja, ze zijn allemaal geldig. Alle uitgebrachte stemmen zijn geldig. Dus dat is mooi gedaan in Waterland Kerkje. Dan de uitslag is als volgt. Het CDA 51 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 54 stemmen. De VVD 72 stemmen. DNT 11 stemmen. Partij van de Arbeid 27 stemmen. Lijst Babijn 33 stemmen. SP 13, D66 17 en GroenLinks 26 stemmen. Nou, dan gaan we gelijk door naar Zuid-Zande. Opkomst 59,53 en ook hier alle uitgebrachte stemmen 278 zijn geldig. Dan de uitkomst van de stemming per partij. Nou, er zijn 2 partijen die gaan met dezelfde aantal stemmen er vandoor. Dat is het CDA met 60 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 39. VVD ook 60. DNT 11. PvdA 17. Lijst Babijn 32. SP 36. D66 7. En GroenLinks 16. Tot zover de voorlopige uitslagen van deze kernen. Ik kom nog even terug naar jou, Piet. Ja, Adrie, even ons voorgaande gesprekje afrondend. Ja, Zuid-Zande is erbij gekomen. Ook geen groot kiesdistrict, om het zo maar eens te noemen. Maar even terug, dat ze lief waren voor elkaar. Ik heb iemand uit de oppositie die zei van ja, ik heb nou 2 maal een raadsperiode, dus 2 maal 4 jaar, maar uit de naad gewerkt om oppositie te voeren. Hè, en eigenlijk heeft nu niks opgeleverd.
even een beetje mijn gemak houden en kijken dat ik toch misschien een zeteltje meer haal en dat we straks mee kunnen gaan doen. Dat je van binnenuit toch meer kunt als in de oppositie. Wat is jouw ervaring vanuit het verleden? Ja, dat is zonder meer een feit. Als je in de coalitie zit en je zit in het college, dan kun je inderdaad veel meer laten zien naar buiten toe voor je inwoners dan wanneer je in de oppositie zit. Dat is zo. Dat is gewoon zo. En als oppositielid kun je wel wat meer schoppen en wat meer kritisch zijn. Maar de ervaring leert dat dat niet altijd door de bevolking wordt gewaardeerd. Nee, het is echt vanuit de coalitie dat je positief kunt optreden. In percentage ten opzichte van 2014. Dus nogmaals, dat is voorlopig. In het lichtgrijze balkje staat de uitkomst. Dat is van 2014 destijds. En in het wat donkere, dus met de kleurtjes, alle kleurtjes, dat is wat tot op heden van de stembureaus uitgebracht is. Nou, dan zie je dat het CDA niet veel afwijkt van het eindresultaat van 2014 op dit moment. Dan zie je dat Nieuw Gemeentebelang en ruim 1 percentage hoger zit, 1,5 zoiets. Lager, sorry, lager hè. Natuurlijk lager, goed. Dan ja, niet goed voor jullie bedoel ik. Daar heb ik geen... Maar ik bedoel, goed dat u mij corrigeert, dat bedoelde ik. De VVD die zit op 19,6 en is dus behoorlijk gestegen ten opzichte van 2014. DNT zit 10,5, die zit ietsje lager dan eindresultaat van 2014. Partij van de Arbeid zit ook iets lager dan 2014. Lijst Babijn zit iets hoger dan in 2014. SP zit iets lager dan in 2014. D66 ook. Ja, die is eigenlijk gehalveerd bijna, ja, lijkt het. En GroenLinks is natuurlijk een volledig nieuwe partij, dus die kunnen we niet vergelijken met 2014, omdat die toen nog niet deelnam aan de verkiezingen van de gemeenteraad met 5,7. Dus, maar er kan nog van alles gebeuren. Er moet nog heel veel kernen binnenkomen, dus dat kan allemaal nog veranderen. Als er weer nieuwe uitslagen zijn, komen we weer bij u terug. Ja, en terwijl de kijkers in ieder geval van RTV Schaldemond het grafiekje nog in beeld ogen. De gemeente heeft anders besloten, het is weg. Maar dan zien we in ieder geval, of wat ik dan in ieder geval daarvan begrepen heb, is dat van de 3 coalitiepartijen, dat die tot nu toe na 7 kiesdistricten of kiesbureaus, stembureaus hebben, toch een beetje weer dat die coalitie toch zich behoorlijk handhaaft en weer wat afstand neemt ten opzichte van de rest. Maar we hebben nog 10 stembureaus te gaan, waaronder er natuurlijk 2 grote kernen als Breskes en Oostburg. Dus er is nog niet alles van te zeggen. Ja, is de vraag, gaan we inderdaad de politieke verschuiving krijgen? Want zo straks had ik het even met Adrie van Roosendaal, oud-wethouder ook van deze gemeente, erover. Hij zegt, ja, je kunt beter in de coalitie gaan zitten. Maar de vorige verkiezing heeft ook geleerd dat namelijk, wanneer je dus stemmenwinst haalt, wat niet altijd dat zich vertaalt in een coalitie. Dan gaat het erom, ja, wie gaat met wie en ja... Ze hebben het wel eens over achterkamertjes politiek, maar hoe dat weg ook gaat, dat zullen we nooit echt weten. Maar eerst maar eens even deze uitslagen. En ja, voor een politieke kijker die zegt, ik vind het heel leuk om het allemaal te volgen, is het natuurlijk, zou het heel leuk zijn wanneer we straks nog eens een klein beetje wat aardverschuivingen krijgen. Maar anders dreigt het toch een afspiegeling te worden van 4 jaar geleden. En ik weet niet of de kiezers dat misschien ook wel gewild hebben, maar ja, je weet maar nooit. We gaan even kijken even om me heen hier. Want het zijn hier allemaal snoeren, camera's, bekabeling. Ik denk dat we even terug gaan naar André met een muziekje. Aan de monding van de Westerschelde. RTV Scheldemond.
solo ti amo, in aria ti amo. Se viene testa vuol dire che basta, lasciamoci ti amo. Io sono ti amo, in fondo uomo che non ha freddo nel cuore nel letto, comando io ma tremo davanti al tuo seno, ti odio e ti amo, è una farfalla che muore sbattendo le ali, l'amore che a letto si fa, prendimi l'altra metà, oggi ritorno da lei, primo maggio, su coraggio io ti amo e chiedo perdono, ricordi chi sono, apri la porta a un guerriero di carta igienica e dammi il tuo vino leggero che hai fatto quando non c'ero, e le lenzuola di lino, dammi il sonno di un bambino che da sogna cavalli e si gira e un po' di lavoro, fammi abbracciare una donna che stira cantando e poi fatti un po' prendere in giro prima di fare l'amore, vesti la rabbia di pace e sopra me sulla luce io amo e chiedo perdono, ricordi chi sono, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, dammi il tuo vino leggero che hai fatto quando non c'ero, e le lenzuola di lino, dammi il sonno di un bambino che da sogna cavalli e si gira e un po' di lavoro, fammi abbracciare una donna che stira cantando e poi fatti un po' prendere in giro prima di fare l'amore, vesti la rabbia di pace e sottane sulla luce io ti amo, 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 ti amo. Terug in de tijd met muziek uit 1978. Umberto Tozzi en je hoorde de plaat Ti Amo. Ja, en een nieuwkomer, hebben we in het begin al gezegd, is natuurlijk niet qua bekendheid landelijk, maar wel binnen de gemeente Sluis. Je zou bijna kunnen zeggen, waar Helderzees verdween, ja, komt daar iets Helders voor in de plaats terug. We zullen het gauw aan de weet komen, want mijn collega Jan staat met de fractieleider van GroenLinks. Jan. Ja, dankjewel. Puijenbroek is de naam. Ik heb u gezien bij het verkiezingsdebat in het Swint College. Wat vond u ervan? Politiek gehalte niet zo heel hoog. Opvallend was dat eigenlijk over veel zaken men wel overeenstemming had. Dus dat geeft eventueel hoop voor een raadscoalitie waar een heleboel belangrijke zaken zoals onderwijs, starters voor woningen, coalitiebreed aangepakt kunnen worden. Dat is alleen maar goed. Ik heb ook vernomen dat u voor het eerst meedoet. Wat is de reden dat u nou deze keer wel meedoet? Ik ben pas sinds 7, 8 jaar hier in de streek terug. Waar komt u vandaan? Ik kom uit de streek. Ik ben geboren hier en 36 jaar weg geweest, nu weer terug. En in die zin met een groep mensen, de leden kwamen bijeen in november. En toen is eigenlijk heel snel een partij opgezet. En zijn we een groot avontuur begonnen om het nu wel te lukken hopelijk.
En wat hoopt u, wat denkt u, wat wilt u, wat doet u deze dag? Nou, ik denk 1 zetel is realistisch gezien de landelijke GroenLinks-stemmers hier. 2 zetels zou heel mooi zijn. Maar überhaupt, als we inderdaad komen, is het natuurlijk een veel betere uitgangspositie om voor de volgende verkiezing ons sterk te maken. En wat is echt uw speerpunt deze keer? Nou, ik denk goed vernieuwd bestuur. De omgevingswet komt eraan. Dat is essentieel dat er goede communicatie is tussen alle stakeholders. Er wordt veel gebouwd, verandering. Nou, dat mensen zich betrokken voelen en ook worden actief door de gemeente, is voor ons heel belangrijk. Wij wensen u veel succes van RTV Scheldermond en dank u voor het interview. Graag gedaan. Dank u. Goed, dankjewel Jan. En we komen straks weer bij jou of Piet terug. We gaan eerst even nog wat muziek draaien in afwachting van meerdere uitslagen die eraan zitten te komen tijdens de verkiezingsuitslagen 2018. Best part of love is the thinnest lies. They don't count for much, but I'm not letting go. I believe there's so much to believe in. So lift your eyes if you feel you can. Reach for a star and I'll show you a plan. I figured it out, what I needed was someone to show me. Van 3 kernen zijn er uitslagen binnen. De eerste waar ik mee wil beginnen is Oostburg. U ziet hier de opkomstpercentage, 53,69%. Totaal 1082 geldige stemmen. Blanco 3 en niet geldig 7. En dan gaan we naar de uitslag per partij. Het CDA met 204 stemmen. Nieuw gemeentebelang 162 stemmen. De VVD 129 stemmen. DNT 98 stemmen. PvdA 120 stemmen. Lijs Babijn 182 stemmen. SP 75 stemmen. D66 43 stemmen. En GroenLinks 59 stemmen. Dat is het kerkcentrum Oostburg uitslag. Dan gaan we door naar IJsendijken. IJsendijken is de opkomst 57,23. 1155 stemmen geldig, 3 blanco en 1 niet geldig. Dan de uitslag per partij. Het CDA met 238 stemmen. Nieuw gemeentebelang 142 stemmen. De VVD 192 stemmen. DNT 98 stemmen. PvdA
143 stemmen. Lijst Babijn 92 stemmen. SP 79. D66 121 stemmen. En GroenLinks 5. Dan gaan we door naar Sint-Kruis, het dorpshuis Sint-Kruis. Opkomst 73,33%. Geldig 196. Geen blanco en 2 niet geldig. Dan de uitslag per partij. Het CDA met 73 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 28 stemmen. VVD 19. DNT 47. PvdA 3. Lijst Babijn 14. SP 5. D66 4. En GroenLinks 3. Tot zover deze 3. En dan hebben we nu ook weer de voorlopige uitslag gerelateerd aan de uitslag van 2014. Dan zien we het CDA was 20,7 in 2014, is nu 21,0. Dus nou, zit daar niet ver vandaan. Nieuw Gemeentebelang 13,9 nu, was 15,6. PVD is nu 17 en was 14%. DNT is nu 10,3, was 11. PvdA 9,7 nu, was 10,9. Lijst Babijn was 9,8, nu 11,1. SP was 8,1, nu 6,5. D66 6,1 in 2014, nu 5,3. En GroenLinks 5,2%. Dus dat is de voorlopige uitslag natuurlijk. Dus er komen nog heel wat stembureaus binnen. Wordt vervolgd. Kan nog van alles veranderen volgens mij. Ja. Maar de grote lijn is wel een beetje dat er niet zo heel veel verandert, naar mijn idee. Dat is voorlopig. Ik heb heel weinig geluid in mijn koptelefoon. Kan een ding liggen. Ben ik in beeld? Ja. Tim, mag ik een ander... Ik heb geen eigen geluid. Oké. Ja, ze gaan even iets anders voor me regelen. Maar dan doe ik het maar even zo. En dan kijken we even of het geluid goed is. De burgemeester zei al, ja, er is niet zoveel veranderd. Dan is de vraag of er veel gaat veranderen. In eerste instantie, als je naar de uitslagen kijkt, tot nu toe wat er gestemd is, dan zou je dan bijna zeggen dat het daarop gaat lijken. Maar het heeft natuurlijk altijd nog te maken met hoeveel stemmen is een zetel waard of omgekeerd. De vorige verkiezing was dat in ieder geval zo dat je ongeveer 500 stemmen moest hebben om een zetel te bemachtigen. Dat heeft dan ook weer nog te maken met een zogenaamde kiesdrempel en een opkomstpercentage en uitgebrachte geldige stemmen. Maar dat is te ingewikkeld om dat nu helemaal uit te gaan leggen, want dan wordt het misschien erg saai. De mensen die thuis kunnen meekijken op de televisie zien inderdaad dat nu op dit moment toch nieuw gemeentebelang iets aan het inleveren is. Het CDA nagenoeg gelijk. De VVD toch iets geklommen. En dan zien we dat de rest het ook weer wat achteruit gaat. Alleen Lijst Babijn klimt ietsjes. En toch opvallend is dat in ieder geval ook een D66... die al eerder in deze raadsperiode afscheid moest nemen van een wethouder. En daarna eigenlijk de oppositie indoken. Soms wordt dat afgestraft. Blijkbaar niet helemaal, want ze leveren niet veel in. Maar verrassend nieuw is, en dan gaan we straks op zoek waar de fractieleider van de Partij van de Arbeid al een beetje bang voor was. Dat je het zogenaamde landelijke effect krijgt van bijvoorbeeld Jesse Klaver. En ook zo iemand als de lijsttrekker van D66. Maar goed, er zijn nog een aantal grote stembureaus moeten nog komen. Dus er kan nog verschuivingen zijn. Maar mijn indruk is aan de hand van de debatten en de voorgaande uitslagen dat het toch weer een klein beetje de 3 partijen zijn die waarschijnlijk op zoek gaan naar een 4e partij om een ruime meerderheid te krijgen. Om dan uiteindelijk een coalitie te vormen. Dat zou betekenen dat luisteraars en kijkers die hebben gezegd, nou, ik was het er niet helemaal mee eens. Voorlopig eventjes te krassen dan naar de beelden zullen zien. Want dat zou betekenen dat het tot nu toe gevoerde gemeentebeleid gewoon wordt voortgezet. Maar goed, nogmaals, het zijn prognoses en misschien te voorbarig.
niet voorbarig is in ieder geval een muziekje. Nee, en ik heb een muziekje klaarstaan van ABBA, Mamma Mia. Zijn er mensen die dat vanavond gaan denken, Piet, Mamma Mia, of is dat nog te vroeg? Die heeft storing. Uw activiteit en of evenement op RTV Scheldemond? Mail het minimaal 3 weken van tevoren naar redactie@rtvscheldemond.nl. Terug in de tijd naar 975 met Björn, Benny, Agneta en Frida. Mamma Mia, ik ben benieuwd welke lijsttrekker er vanavond Mamma Mia gaat roepen in alle opzichten. Heb jij al enig idee, Piet, wie dat zou kunnen gaan roepen? Of is dat nog te voorbarig? Nou, was het voorlopige lijstje met de hand overigens ingevuld door onze eigen RTV Scheldemond-redactie. Want we krijgen steeds op het scherm en dat zijn dan allemaal percentages te zien. Maar misschien voor de luisteraars toch wel ook even interessant om dat er maar eens even om te zetten in een totaalstand aan cijfers. CDA heeft tot nu toe 1026 stemmen. Uitgaand van 500 is dus al 2 zetels. Nieuw gemeentebelang 681. De VVD 821. DNT verrassend toch naar 501. Partij van de Arbeid 476. Lijst Babijn 540. De SP 320. D66 259 stemmen tot nu toe. En GroenLinks 207. En wie denkt dat de gemeentepolitiek echt iets is voor oude knarren, dat hoeft niet altijd. Want er zijn ook jonge leden van politieke partijen die zich behoorlijk manifesteren. Is gebleken in deze campagne. En Jan heeft zo iemand voor de camera. Jan, stel ze eens even aan de kijkers, luisteraars voor. Ja, zeker. Sta ik hier met een nieuwe aanwinst van het CDA voor de camera. Angela Boeiens. Angela?
Angela Boeien. Hoi. Hoi. De vraag is, waarom heb jij op de lijst van het CDA laten zetten? En waarom ben je op de 5e plaats terechtgekomen? Nou, ik heb voor het CDA gekozen omdat dat voor mij het idee is dat het de beste partij is voor deze omgeving. En ik vind mij ook het beste bij deze partijen passen. Ik sta op nummer 5, omdat ze echt het idee hebben blijkbaar dat ik toch wel de kans kan hebben om op hoge plaatsen te mogen staan. En dat ik daar iets mee kan bereiken eigenlijk. Ik denk dat de gemeente Sluis zeer blij is met een jongere weer in de gemeentepolitiek. Hoe schat jij je kansen in om in de gemeenteraad te komen? Ik hoop heel hoog natuurlijk, maar dat wijst zo meteen zich uit, hè? Of in ieder geval of hoe hoog CDA komt dan te staan. Ik hoop dat mensen bij op hebben gestemd. Nou, stel dat de CDA de wethouder levert en dan 3 raadzetels en je staat 5e. Nou ja, je hebt zomaar kans dat het in de komende 4 jaar gebeurt. Ik hoop het niet voor de anderen, maar het zou kunnen, hè? Ja, wie weet, dat zien we dan al. Maar er moeten wel een paar zetels komen inderdaad. Maar tot nu toe staan we er goed bij, hè? Dus wie weet. Wie weet, op het eind van de avond weten we meer. Dankjewel voor dit interview. Ja, dankjewel. Succes vanavond, hè? Dankjewel, jij ook. Nou goed, zo gaan we van jong naar oud. Dankjewel Jan. En we komen straks ook weer bij jou terug. We waren even tenminste Jan was even in gesprek met Angela Boeien. En dan is het toch frappant dat je op een verkiezingsavond uitgedaagd wordt. Ja jongens, dat moet je niet doen hoor. Moet je niet doen, want hier komt hij gewoon. Hand in hand, kameraden, hand in hand, voor Feyenoord 1. Geen woorden, maar daden, leven Feyenoord 1. Hand in hand, kameraden, hand in hand, voor Feyenoord 1. Geen woorden, maar daden, leven Feyenoord 1. Ga je mee naar het stadion, naar de ploeg van rood en wit. Je zoekt een plaatsje in de zon, waar je zo gezellig zit. Kijk, ze komen op het veld, een gejuich uit 1000 kelen. Man, je staat ervan versteld, als de sterrenploeg gaat spelen, dan is altijd wat je hoort het lied van Feyenoord. Hand in hand, kameraden, hand in hand, voor Feyenoord 1. Geen woorden, maar daden, leven Feyenoord 1. Hand in hand, kameraden, hand in hand, voor Feyenoord 1. Geen woorden, maar daden, leven Feyenoord 1. Wat een spanning, wat een sfeer. Kijk, de bal gaat langs de lijn, heel de Kuip gaat wild tekeer. Bij een sprint van Koen Molijn, onze Beertje heel wat mans, geeft een bal om niet te missen. Van der Grijp, daar kom je kans. Laat de keeper nou eens vissen. Als het doelpunt wordt gescoord, dan brult heel Feyenoord. Hand in hand, kameraden, hand in hand, voor Feyenoord 1. Geen woorden, maar daden, leven Feyenoord 1. Hand in hand, kameraden. Zo, even een toepasselijk lied, want het was de enige club die gevoetbald heeft vanavond. En ik kreeg een verzoek om deze plaat te draaien. Dus we hebben even met liefde gedaan, zou ik maar zeggen. Piet, ik zie dat de burgemeester ook met uitslagen komt volgens mij. Ja, ik stond al klaar en dat was wel toepasselijk met het lied Hand in Hand, kameraden, dus samen en geen woorden maar daden.
Maar de burgemeester staat klaar met het Met een volgende aantal uitslagen die binnen zijn. De eerste is Oostburg, het Rode Kruisgebouw. Opkomst 43,69%. Totaal uitgebrachte stemmen geldig 811. 2 blanco en 1 niet geldig. Dan de uitslag per partij. Dat is het CDA 141 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 137 stemmen. De VVD 98. DNT 81. PvdA 42. Lijs Babijn 159. SP 85. D66 29. En GroenLinks 39. Kijk. Dan gaan we naar de volgende. Dat is Sluis. 51,64% opkomst. 1000 geldige stemmen. 5 blanco en 4 niet geldig. Dan de uitslag per partij. Het CDA met 201. Nieuw Gemeentebelang 274. VVD 239. DNT 25. PvdA 59. Lijs Babijn 80. SP 58. D66 31 en GroenLinks 33. Nou, dan gaan we snel naar de volgende. Dat is een Nieuwvliet, dorpshuis Nieuwvliet. 66,10% opkomst, 230 geldige stemmen, 1 blanco en 3 niet geldig. En de uitkomst per partij is het CDA 34 stemmen, Nieuw Gemeentebelang 31 stemmen, de VVD 79 stemmen, DNT 19, PvdA 17 stemmen, Lijs Babijn 22 stemmen, SP 7 stemmen, D66 13 stemmen en GroenLinks 8 stemmen. Nou, tot zover even deze voorlopige uitkomst en ik kom heel snel weer bij u terug. 22, ja, en dat waren weer een aantal uitslagen. Ik ga terug naar meneer Babijn. Meneer Babijn mag waarschijnlijk iets dichter bij de camera komen. Ik blijf wat dat betreft lekker uit beeld. We kennen elkaar al heel wat jaartjes. Ook qua politieke interesses. Gewoon de politiek volgen. Maar dan wanneer je deze uitslagen ziet en hoort. U zei in het begin al, de 3 coalitiepartijen gaan waarschijnlijk gewoon het met hun 3 doen. Om te beginnen wil ik langs deze weg graag onze kiezers bedanken die vandaag op Lijs Babijn gestemd hebben. En zoals u zelf aangeeft, het ziet er naar uit dat de 3 regerende coalitiepartijen niemand nodig hebben. Dus dat kan heel snel gaan, de coalitievorming. Ja, maar het kan toch niet zo zijn. Stel nou voor dat er, maakt niet uit welke partij. Laat ze met z'n 3 dus de meerderheid hebben. Die ze voldoende om het beleid voor te kunnen zetten. Maar wanneer een bepaalde partij behoorlijk winst maakt. Ze hebben het wel eens. Je kunt de kiezer dan wat dat betreft toch niet negeren. Ja, we zouden graag meedoen als ik het op die wijze vertaal. Maar ja, als je kijkt ook, men wil besturen met 3 wethouders. Als er een 4e partij bij komt, dan wordt dat lastig. Want dan zou je naar part-time wethouders moeten gaan. En ja, nogmaals, zo ik het even kort door de bocht, dan moeten natuurlijk nog grote kernen geteld worden. Maar ik heb het idee zo dat het snel zou kunnen gaan. Ja, maar dan kom ik toch even terug op, u noemt de getallen met betaalde wethouders en zo. Maar daar gaat het toch, als het om het belang van de burgers om, dan gaat het toch niet om een betaalde baan als wethouder. Het gaat er toch om dat je zo'n breed mogelijk draagvlak hebt bij de bevolking. Maakt het regeren toch een stuk makkelijker. Waarom dan geen 4e partij meenemen? Ja, misschien ben ik ook te voorbarig met mijn conclusies en laten we het gewoon afwachten. Ik vind u een beetje pessimistisch. U geeft het zo gauw op, dat ben ik niet van je gewend. Misschien wel, maar we willen heel graag meedoen, dat weet u ook. Hè? Dus als we een kans krijgen, dan grijpen we met beide handen aan. In ieder geval wat wel opvallend is, dat deze keer in de debatten voorafgaand niet 1 partij is geweest die een andere partij uitsloot. Geen 1 partij heeft een ander uitgesloten tijdens de debatten. Nee, want zo hoort het in feite ook. Hè? De democratie, de burger die krijgt het woord. En daarna zijn wij pas aan zet. Dus het zou arrogant zijn, arrogantie van de macht, om van tevoren al partijen uit te sluiten.
En het feit dat dat niet gebeurd is, zullen we dat maar zien als eerste positieve uitslag bij deze verkiezingen. Dat geen partij is uitgesloten. Zullen we dat in ieder geval maar alvast zien als het eerste positieve punt van deze verkiezingen? Absoluut, ja. Want dat is 4 jaar geleden wel gebeurd. Dan werd Lijst Babijn bijvoorbeeld uitgesloten door D66. En dat betreurden wij. Maar in dit geval, iedereen open-minded. Dus ik wacht het af. Goed zo, bedankt. En André, waar je ook meestal behoorlijk draagvlak mee creëert, wanneer je dus zo met al dat politieke geneuzel natuurlijk en cijfertjes, er is een gezellige plaat tussendoor gegooid. Dat gaan we doen. Dat gaan we in elk geval proberen. Dat gaat lukken. Misschien niet de jongste, maar wel de lekkerste. RTV Gelderland. En dat precies op het moment dat de bitterballen gepresenteerd worden, Piet. Ja, en die wou ik net één keer in mijn mond steken. Maar in ieder geval, ik ga daar niet bitter over doen. Want mijn collega Jan is heeft toch een bepaalde neus om bepaalde mensen uit het publiek te halen. Zo straks had hij al met Angela Boeien een jonge politicus in aantocht in deze gemeenteraadsverkiezingen. En Jan is daarbij weer een jeugdig iemand.
Jan, je mag. Ja, dankjewel. Hier staat voor mij iemand van DNT. Het is niet zijn hobby voor de camera, maar wel politiek. Kevin de Nooijer. Kevin, waarom heb je op je de lijst van DNT laten zetten? Nou, ik heb mijn eigen op de lijst van DNT laten zetten omdat ik echt iets wil betekenen voor onze maatschappij en voor de inwoners van de gemeente Sluis. Ik ben eerst begonnen met het opzetten van een eigen partij. Doordat we niet genoeg capabele mensen vonden, heb ik gekeken naar welke partij ligt mij het meest binnen de gemeente. Landelijk wou ik sowieso niet. Ik kwam mij echt aansluiten dan bij een lokale partij. Nou, en de meeste overeenkomsten die kwamen dus bij DNT terecht, zodoende. En welke plaats sta je van de lijst? Ik sta op nummer 4. Nummer 4. En wat wil je, wat doe je, wat denk je, wat hoop je voor de komende 4 jaar? Nou, ik hoop ten eerste van vanavond dat we minimaal op onze 3 zetels blijven. En natuurlijk hoop je op winst. Ik denk dat dat voor elke partij zo is. Ja, het is afwachten wat de stemming doet. Ik wil in ieder geval voor mijn eigen opkomen, voor onze jeugd, dat de vergunningen voor evenementen en zo allemaal wat soepeler wordt. Wat makkelijker verleend wordt. Dat onze jeugd een kans heeft om nog een woning te kopen in plaats van dat alles als tweede woning verkocht wordt. Nou ja, zodoende heb ik mij bij DNT aangesloten. Heel mooi. Heb jij mediatraining gehad? Nee, heb ik niet gehad. Nou, heb jij helemaal niet nodig, joh. Hartelijk dank. Ja, gelukkig. Viel best mee, hè, zie je wel, hè. Mooi zo. Dankjewel, hè. Als ik aan haar denk, dan krijg ik het weer. Kriebels van binnen, mijn hart gaat tekeer. Telkens als ik maar denk aan Maria. Oh, ik ben zo verliefd op Maria. Komt misschien ooit de tijd dat ze zegt dat ze blijft. Ik probeer het steeds weer, maar ze zegt elke keer: ik ben liever alleen, ik wil geen man om me heen. Ik verlang naar mijn mooie Maria. Ik ben zo verliefd op Maria. Met haar haren zo blond en haar vuurrode mond en haar stralende lach. Ik wist meteen toen ik zag, ja, de ware voor mij is Maria. De ware voor mij is Maria. Waarom kan ik haar liefde niet winnen voor mij? Sta ik te wachten voor haar in de rij? Zij is een onweerstaanbare diva. Oh, ik ben zo verliefd op Maria. Komt misschien ooit de tijd dat ze zegt dat ze blijft. Ik probeer het steeds weer, maar ze zegt elke keer: ik ben liever alleen, ik wil geen man om me heen. Ik verlang naar mijn mooie Maria. Ik ben zo verliefd op Maria. Met haar haren zo blond en haar vuurrode mond en haar stralende lach. Ik wist meteen toen ik zag, ja, de ware voor mij is Maria. De ware voor mij is Maria. Oh Maria, ik ben zo verliefd op Maria. Oh Maria, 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 Maria. Komt misschien ooit een tijd dat ze zegt dat ze blijft. Ik probeer het steeds weer, maar ze zegt elke keer: ik ben liever alleen, ik wil geen man om me heen. Ik verlang naar mijn mooie Maria. Ik ben zo verliefd op Maria. Met haar haren zo blond en haar vuurrode mond en haar... De plaat komt origineel uit de jaren 60, eind jaren 60. Tony Christie en I Did What I Did for Maria. Destijds de B-kant van de plaat To Amarillo. We gaan weer over naar schakel naar onze burgemeester. Dorpshuis Aardenburg. Opkomst 49,16%.
960 geldig uitgebrachte stemmen. 0 blanco en 2 niet geldig. Per partij is als volgt: het CDA met 169 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 198 stemmen. De VVD 135 stemmen. DNT 78 stemmen. De Partij van de Arbeid 112 stemmen. Lijst Babijn 131. De SP 66. D66 21 en GroenLinks 50. Gaan we heel snel naar Groede. Opkomst 56,49%. U ziet hier de aantallen 478 geldig, 3 blanco, 2 niet geldig. Verdeling per partij. CDA 34 stemmen. Nieuw Gemeentebelang 36 stemmen. VVD 99 stemmen. DNT 63 stemmen. De Partij van de Arbeid 93 stemmen. Lijst Babijn 61 stemmen. SP 34. D66 21 en GroenLinks 37. En dan doen we nog even heel kort de voorlopige uitslag in percentage ten opzichte van 2014. Dan zien we dat het staat hier. CDA is van 20,7 naar 19,2. Nieuw Gemeentebelang was in 2014 15,6, nu 16,2. PVD is nu 17,7, was 14. DNT van 11% naar 9,2. PvdA van 10,9 naar 9,6. Lijst Babijn van 9,8 naar 11,9 gestegen. SP iets gezakt van 8,1 naar 6,8. D66 ook iets gezakt van 6,1 naar 4,5. En GroenLinks 5% is een nieuwe partij, dus ja, dat is geen vergelijkingsmateriaal. Er volgen zo dadelijk nog 2 uitslagen, dat is van Breskens. Kom zo dadelijk bij u terug. Ja, en dat waren tot nu toe de uitslagen. We hebben nog 2 stembureaus te gaan en dat zijn die 2 in Breskens. Ja, gaan die dan voor de aardverschuiving eventueel of een redelijke verschuiving zorgen? Toch even wanneer ik naar deze percentage die u voor u ziet, dan zie je toch dat het CDA, het is wel niet veel, maar toch verliest. En ja, aan waardelagers die stemmen kwijt. Nieuw Gemeentebelang, dat wint en VVD wint aanzienlijk. Dus toch, de winnende partij van 4 jaar geleden moet toch inleveren. Ik ben heel benieuwd hoe dat straks in Breskens gaat vallen, waar de lijsttrekker vandaan komt. En dan is, ja, we hadden straks meneer Babijn toch nog even bij de microfoon en voor de camera. Hij ja, leek een beetje gelaten van ja, is er nog wel iets te redden zo. Maar meneer, hij zal ongetwijfeld naar deze cijfers ook kijken. Hij heeft vorig jaar had hij al stemmenwinst gehaald. En we zien ook tot nu toe op dit moment ook weer stemmenwinst. Ja, en dan natuurlijk ook met name voor de Brescianders heel belangrijk is. Hij was 4 jaar geleden, heeft hij niet gehaald, was hij natuurlijk toch de lijsttrekker van Helder Zeeuws. Lucien van den Broek, ik heb hem ook al zien rondlopen. En we hadden hem even gevraagd van wat hij ervan vond en wat hij dacht. Hij zegt, ach, het gaat niet om mij, maar ik zou het wel erg fijn vinden wanneer er een Bresciander in de raad weer terugkeert. Ja, we hebben dan natuurlijk meerdere mensen, want ook meneer De Nooijer die komt uit Breskens van DNT, maar met meneer Keim hebben we ook een jonge gast die ook uit Breskens komt. Maar nogmaals, het zijn weer allemaal ja, prognoses die meestal in de praktijk vaak heel anders uitvallen. Wat niet anders uitvalt is in ieder geval dat ik nu bijna zeker weet dat de betterballen nou letterlijk aan mijn neus voorbij gaan. André had dus iets eerder een plaat gestart. Hey, nog 1 vraag, Piet. Klopt het dat er nog 2 stembureaus 2 stembureaus en dat is net met name Breskens. Liggen we voor op schema? Zijn we lekker vroeg thuis. Ja, dat is tenminste als we die bitterbal op tijd opkrijgen. Ja, precies. In afwachting van meer uitslagen draaien we nog even wat muziek terug in de tijd. 1978, Donna Summer, Love's Unkind komt eraan hier op de Best in het Zuidwesten. Het mooiste van toen en het beste van nu. De perfecte combinatie. RTV Gelderland.
'cause he's not mine. Nog 2 stembureaus te gaan op deze woensdagavond 21 maart van het jaar 2018. En dan gaan we weten wat de exacte uitslag van de verkiezingen is. Ik ga nog even kijken naar Piet. Ja, en dan kijk ik nog even naar het scherm. En dan kijk ik even naar mijn collega Jan. Jan, wanneer ik hier op het scherm kijk, dan zie ik dat van de 3 coalitiepartijen, CDA, Nieuw Gemeentebelang en VVD, dat die namelijk er eentje van op, het is weinig, maar in ieder geval verliest ten opzichte van de 2 coalitiegenoten die winnen. Misschien dat je dat dan meneer Ploegaert, lijsttrekker van het CDA, eens even kunt vragen. Ik zal het Peter Ploegaert vragen. Er is net gesteld dat u iets verliest, maar toch weer bovenaan staat. Geweldig. 4 jaar geleden had u de meeste voorkeurstemmen. Met de schoolverkiezingen van het Swint College, dat was iets minder. Kunt u het beide even toelichten? Nou ja, 4 jaar geleden, dat was het heel verrassend natuurlijk. Hè, want we zijn toen wat zwak gestart. Maar we maakten een hele mooie uitsprint toen met de grootste stembureaus. En toen schoten we ineens naar boven. Dus, want voorheen zat Nieuw Gemeentebelang, zat toen 4 jaar geleden nog iets voor ons. Nou, bij de uitslag bij het Swint College waren we natuurlijk derdes. Ja, er zat maar eentje verschil tussen de PvdA, geloof ik. Hè, maar dat was VVD de grote uitschieter. Nou, dat zag er in het begin ook hier naar uit, dat de VVD flink zou aanzetten. Ik merk nu wel met nog 1 grote plaats te gaan, Breskes. En dat wordt heel verrassend. Daar heb ik geen enkel idee van wat het gaat worden. Maar dan zou het kunnen zijn dat de verschillen maar heel miniem gaan worden deze keer. Vorige keer zat er geloof ik tussen de 1 en 2. Wij waren dan 1, Nieuw Gemeentebelang 2. Zat er ongeveer 500 stemmen verschil in. Dat gaan we nu niet halen, denk ik. En ik moet altijd denken aan, dat waren 2 worstelaars. En die ene die teelde zeg maar 200 kilo. En de andere die teelde 120 kilo. En die of 120 kilo teelde, die ging flink trainen. En die andere die was wat afgezwakt. Toen gingen ze weer een wedstrijd houden. En die of 200 kilo, die kon er maar 180 mee tellen. En die van 120 ging naar 140. Maar die ene was nog altijd de grootste.
Dat klopt, ja. Je haalt iets achteruit, als je in beeldspraak zijnde, je haalt iets achteruit. Maar we blijven dan waarschijnlijk tot de grootste en misschien leading. Maar nogmaals, het is pas belangrijk als alle stemmen geteld zijn. En ook Breskes. En ja, Breskes kan best wel eens een kanteling geven. Nou, om de vergelijking door te trekken. Er is altijd de scheidsrechter, hè, ook bij een worstelpartij. En dat zijn natuurlijk de kiezers. De kiezers zullen spreken vandaag. Ja, inderdaad. En dat merk je ook wel. Hè. Je ziet al wat verschijningen. Hè. We hebben natuurlijk ook een partij erbij, GroenLinks. Hè, die toch ook 5% meepakt, hè, van de stemmen. Ja, die moeten ergens vandaan komen. Ik denk dat die meer uit de hoek denken van PvdA en D66 komen. Minder vanuit CDA. En ik merk nu wel dat, als je dat ziet ook in de verhouding tussen VVD en Nieuw Gemeentebelangen. Ja, die Nieuw Gemeentebelangen heeft 4 jaar geleden wat afgesnoept van de VVD, denk ik. En VVD pakt nu weer wat terug. En nou even een persoonlijke vraag. Hoe hebt u deze dag beleefd? Ja, een vreemde dag. Ik had toch weer wat afspraken, dus ik had eigenlijk een normale werkdag. Want er moet toch nog wel wat gebeuren. De winkel blijft open, hè, tijdens de verkiezingen ook. Maar ja, ik kon er geen pijl op trekken. Ik had geen enkele verwachting wat het kon zijn. Ik ben natuurlijk kort voor een week voor de verkiezingen ben nog weer beschadigd. Volledig ten onrechte, vind ik. Maar dat gebeurt dan wel. Ja, en dat is natuurlijk waarschijnlijk gebeurd om te kijken van jongens, als wij gaan verliezen, nou, dan nemen we niemand anders ook mee. Dan valt die schade mee. Maar je treft je altijd natuurlijk. Dus dat was niet mijn beste week, moet ik eerlijk zeggen. Na 8 jaar me hebben ingezet voor de gemeente Oostburg, of gemeente Sluis. Ja, en dan op het laatste moment dan zo'n motie tegen krijgen, nou, dat hakt er best wel in. Ja, dat is menselijk niet leuk, maar politiek is niet altijd even leuk. Hè. Het is, ik heb wel eens gehoord, als je in de politiek zit, dan moet je rechte ruggengraat hebben en kromme schouders. Ja, die kromme schouders die groeien op een gegeven moment wel natuurlijk van de last waar je onder de druk gaat. Maar je moet inderdaad er tegenin kunnen ook en al. Hè? Want kijk, ik heb er gelukkig geen slapeloze nachten van gehad. Die tijd ben ik voorbij. Ik ben inmiddels 64, dus dan heb je ook al wat meegemaakt. Maar ja, leuk is het niet. Nee, dat is waar. Nou, in ieder geval, het is hopen dat u vanavond feest kunt vieren, net als wij allemaal. En bedankt voor het interview en waarschijnlijk tot de volgende keer. Oké, graag gedaan. Succes ook en bedankt. Ja, dankjewel. Ja, en ik zie de burgemeester gereed staan. Ja, waarschijnlijk met de uitslag die voor het eindsaldo gaat zorgen. Toch nog even kort op het gesprek wat Jan met de heer Ploegaard had. Opvallend vind ik dan eigenlijk een beetje, terwijl het echt om de verkiezingen gaat, echt om de kiezer centraal, dat dan toch nog eventjes, ja, ik kan me voorstellen, hij kreeg een motie van wantrouwen aan zijn broek, maar die werd ingetrokken, werd een motie van afkeuring, heeft het ook niet gehaald. De kiezers hebben dat gelezen, maar uiteindelijk ging dat om zo'n klein iets. En maar op de een of andere manier had hij er toch behoefte aan. Hij zegt, ik heb er geen slapeloze nachten van gehad, maar moest toch nog wel even ruim aan het woord zijn om zijn irritatie toch even kwijt te kunnen. Ja, en dan zal blijken wat heel klein lijkt, of dat dan inderdaad misschien straks toch nog groot moest worden wanneer het gaat om een coalitiegenoot eventueel er nog bij te vinden. Want ja, dat blijft natuurlijk toch altijd voor de kiezer. Wanneer je op een partij stemt en je ziet die partij klimmen richting toch van de coalitie, dan hoop je toch altijd dat daar die brug geslagen kan worden om uiteindelijk toch misschien met 4 partijen mee te doen. En ook meestal omdat dan die partijen die winst maken die uit de kleinere kernen komen. Maar misschien is daar een rol weggelegd voor onze burgemeester Vermuut. Want in het begin van de avond hadden we het al over. Zij is iemand die graag verbindt. En ik heb al gezegd, hebt u uw politieke verbandtrommeltje al van stal moeten halen om hier en daar te verbinden. En wat blijkt, dat zij inderdaad boven die partijen keurig staat. Zij is met geen woord heeft ze gerept op dat incidentje vorige week in de gemeenteraad. En misschien toch straks een klein noodverbandje. Maar ja, dat zullen we waarschijnlijk niet meer meemaken vanavond. Ik stel voor, want ik kijk nog even, ja, ze staat klaar, maar Breskens, ja, het is of ze het erom doen. Een beetje de spanning erin houden. Maar dat moet dan de klap op de vuurpijl worden. Net zoals ook een visserijfeest afsluiten met vuurwerk. Maar ook altijd met een muziekje. Dus we gaan kijken of André niet in slaap is gevallen. They call it the Indian Spring of Sacramento.
laatste 2 uitslagen binnen. En dat is allebei uit Breskens. Dus dat betekent dat ik op het eind ook zal tonen wat de uiteindelijk de totale uitslag is. We beginnen met de korre in Breskens. U ziet hier opkomstpercentage, het aantal geldige stemmen. 987 geldige stemmen uitgebracht. 1 blanco, 2 niet geldig. En dan de uitslag per partij. Dus even kijken. Dat is voor het CDA 93 stemmen. Nieuw gemeentebelang 80 stemmen. De VVD 121 stemmen. DNT 207 stemmen. Partij van de Arbeid 85 stemmen. Lijst Babijn 279. SP 46. D66 29 stemmen. En GroenLinks 47 stemmen. Nou, dan komt echt voor onze gemeente Sluis het laatste stembureau. Dat is in Breskens, de Hoge Platen. Opkomst 56,92. 1001 geldige stemmen uitgebracht. 2 blanco en 13 niet geldig. Dan de uitkomst per partij. Het CDA 126. Nieuw gemeentebelang 54. PVD 129. DNT 189. PvdA 88. Lijst Babijn 272. SP 61. D66 18 stemmen en GroenLinks 64 stemmen. Nou, dan gaan we naar de totale voorlopige uitslag van de verkiezingen ten opzichte van 2014. Het CDA in 2014 20,7%, nu 17,6%. Nieuw gemeentebelang was 15,6%, nu 14,4%. De VVD was 14%, nu 16,7%. DNT was 11%, nu 11,2%. Partij van de Arbeid was 10,9%, nu 9,4%. Lijst Babijn was 9,8%, nu 14,9%. SP was 8,1, nu 6,5. D66 was 6,1, nu 4,1. En GroenLinks, ja, nieuwe partij, 5,1. Dat betekent dat, naar mijn idee, als ik naar de percentages in ieder geval kijk, het CDA de grootste partij is. Daarna komt de VVD. Vervolgens komt Lijst Babijn. Dan Nieuw Gemeentebelang. Vervolgens DNT. Daarna de Partij van de Arbeid. Dan de SP. Daarna GroenLinks. En als laatste D66. Dat is aan de hand van het aantal uitgebrachte stemmen. Nou, hiermee moet u het allen doen. Proficiat, allen. Ja. Het betekent een aantal verschuivingen, een aantal winnaars en een aantal verliezers. Maar zo gaat dat in de politiek. Dus bedankt allemaal. Ja, als ik begrepen heb, dan ben ik in beeld en ook op de radio. Ja, dat was toch weer even een eindsprint die door de Bresciaanse dingen werd geleverd. Door 2 stembureaus vanuit Breskens. En ja, wat zien we? Wat verwacht was, wat de heer Ploegaert al zei. De vorige keer behaalde hij bij de laatste stembureaus in Breskens zijn grootste winst. Maar degene die naar het scherm heeft gekeken, die zal ongetwijfeld zien dat hij hier toch zo straks, ook bij Breskens, dat hij in zijn eigen woonplaats flink heeft ingeleverd. Verrassend is dat op dit moment, en hij was nog een beetje pessimistisch, een beetje gelaten, François Babijn van Lijst Babijn. We zijn dat van hem helemaal niet gewend. Maar ja, het leek alsof hij daar, zich had al voor neergelegd bij het feit dat de 3 coalitiepartijen zouden doorgaan. Dit geeft toch een ander plaatje. Want hoe je het ook went of keert, degene die zal gaan formeren, zal inderdaad de heer Ploegaert zijn van het CDA. Ik denk toch dat een partij met een dergelijke winst van Lijst Babijn, en zeker waar de CDA heeft verloren in Breskens, met waarschijnlijk de aanhang van Breskens zo'n grote winst heeft gemaakt, de heer Babijn, ja, dat ze eigenlijk met serieuze gesprekken er niet omheen kunnen. En dan zullen we kijken wat dat woord van Babijn waard was. Hij zei, het gaat om samen doen, samen bereiken we meer. En inderdaad, gewoon op een gelijkwaardig niveau.
Maar nogmaals, ook dat zijn weer prognoses. Wat geen prognose is, en dan kijk ik even naar Joël van de regie. Ja, dat we waarschijnlijk zoals wij gepland hadden tot 1 uur in de lucht zouden moeten blijven. Maar ik denk dat we waarschijnlijk iets vroeger thuis zullen zijn. We gaan even terug naar André voor een muziekje. En dan wachten we nog even op een paar reacties van fractievoorzitters. Volgens mij hebben wij de Partij van de Arbeid nog niet gehad. En we gaan kijken of we die voor de camera kunnen krijgen. De klok rond, RTV Geldermond. I can still remember when I bought my first guitar. Remember just how good the feeling was. Put it proudly in my car. And my family listened 50 times to my two-song repertoire. And I told my mom her only son was gonna be the star. Bought all the Beatle records, sounded just like Paul. Bought all the Orchard records, 78s and all. And I sat by my record player, playing every note they played. And I watched them all on TV, making every move they made. Rock and roll, I gave you all the best years of my life. All the dreamy sunny Sundays, all the moonlit summer nights. I was so busy in the back room, writing love songs to you while you were changing your direction. You never even knew that I was always just one step behind you. 66 seemed like the year was really going somewhere. We were living in San Francisco with flowers in our hair, singing songs of kindness so the world would understand that the guys and me was something more than just another band. And then 69 in LA came around so soon. We were really making headway and writing lots of tunes. And we must have played the wildest stuff we'd ever played. The way the crowds cried out for us, well, thought we had it made. Rock and roll, I gave you all the best years of my life. All the crazy, lazy young days, all the magic moonlit nights. I was so busy on the road, singing love songs to you while you were changing your direction. You never even knew that I was always just one step behind you. Do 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 do. 701 in Soho. When I saw Suzanne, I was trying to go it solo with someone else's band. And she came up to me lately and took her by the hand. And I told her all my troubles and she seemed to understand. And she followed me through London to 100 hotel rooms, to 100 record companies who didn't like my tunes. She followed me when finally I sold my old guitar. She tried to help me understand I'd never be a star. Rock and roll, I gave you all the best years of my life. All the dreamy sunny Sundays, all the moonlit summer nights. And though I never knew the magic of making it with you, I thank the Lord for giving me the little bit I knew.
Cats en het verhaal over de rock'n'roll. Ik weet niet wie de rock'n'roll danst vanavond, maar er zijn een paar winnaars en een paar verliezers. We gaan naar de winnaar volgens mij. Ja, en ik sta klaar in ieder geval hier, maar ik denk dat we staan achter de camera. Ik sta in ieder geval bij meneer Babijn. Ja, ik heb net, en zo hoort het ook, meneer Ploegaert gefeliciteerd dat hij de grootste partij is geworden. Maar toch in zijn eigen woonplaats een flinke klapper naar beneden gemaakt. Dus het percentage dat hij de grootste is minder geworden. De coalitie verliest in principe daardoor met Nieuw Gemeentebelang toch ook een zetel. En dan optimistisch nu naar het eerdere gesprekje wat we hadden? Iets optimistischer, uiteraard. Maar we stellen ons bescheiden op. We hopen dat we mee mogen doen. We wachten de uitnodiging van de grootste partij, het CDA, af. En ik hoop dat we constructief kunnen meedoen. Net zoals de afgelopen 4 jaar hebben we feiten vanuit de oppositie ook constructief opgesteld. Maar nogmaals, we blijven bescheiden. We wachten het af. We gaan er niet vanuit dat we gelijk mogen meedoen. Nee. En dat was niet voor de microfoon of de camera's. Maar meneer Ploegaert van het CDA zei al, ja, formeren. Maar als je gewoon naar kijkt welke partij een gigantische stijging heeft gemaakt. Hij zegt, ja, daar kunnen we sowieso in de coalitiegesprekken niet omheen. Terwijl Chris van der Vijver van Nieuw Gemeentebelang eigenlijk al min of meer een beetje grapte. Och, misschien krijg ik wel een tijdje vakantie. Dat is allemaal niet voor de camera en niet voor de microfoon. Maar toch, dus, er wordt toch een beetje getwijfeld. Ja, kijk, het volk heeft gesproken. Dat is erg belangrijk, hè? Want van tevoren ook. We hebben niemand uitgesloten. Niemand heeft iemand uitgesloten. Nu weten we wat de mensen willen. En nu zou ik het heel fijn vinden dat we mogen meedoen. En nogmaals, daar hebben we naartoe gewerkt. Al die jaren keihard voor gewerkt. En ik hoop dat er nu eindelijk gehonoreerd wordt. Maar het is afhankelijk van vele factoren. Dat weet u ook. U loopt daar wat langer mee. Dus we hopen dat we mee mogen doen, maar we stellen ons bescheiden op in deze. Er wordt ook hier nu in de wandelgang gezegd, ja, François Babijn heeft het heel slim gespeeld door natuurlijk toch een stemmentrekker als Lucien van den Broeke en Sebastian Keimer binnen te halen. Maar ja, dat hadden die andere partijen ook kunnen doen natuurlijk. Hè? Absoluut, maar die hebben gekozen voor ons. En ja, ik kan met deze heren al heel lang goed door één deur. En die konden bij andere partijen ze ook aan de bak. Maar ze hebben voor ons gekozen, dat was een compliment. Ja, en dat heeft zich nu uitbetaald, zeg maar. En je stemmenwinst is de vraag natuurlijk. En dat is gissen of dat alleen daardoor komt. Want ik heb begrepen, de eerste paar jaar oppositie. Nou, dan was meneer Babijn goed aanwezig met zijn cijfers en al zijn dossierkennis. En de laatste periode wat rustiger. En je hebt wel eens een keer zo gezegd van, ja, de mens gaat zich soms als lijsttrekker afvragen. Wat levert hard oppositie voeren je op, maar als je wil meedoen, misschien iets kalmer aan, dat je van binnenuit in de coalitie misschien beleid kunt veranderen. Was het een beetje doelbewust dat u iets rustiger was in uw oppositie de laatste tijd? Ik denk dat hele goede invloed op mij heeft gehad van de andere ploeggenoten. Met name ook mevrouw Flikweert. We hebben ons gematigd erop gesteld. En daardoor hebben we ook vaak zaken binnen kunnen halen. We hebben ook die vaste €1000 per maand voor die voedselbank. Dat is nu eindelijk eens vastgelegd. Jaren geprobeerd. En nu, ja, ze hadden steun van ons nodig voor bepaalde zaken. Ik zeg, dan hang ik dat eraan vast. Ik wil nu gewoon die €1000 vastgelegd, ongeacht wat, die voedselbank. En ja, men heeft dus dat gedaan. En vervolgens hebben wij de coalitie weer gesteund. Dus als je nu kijkt ook naar de begintijd met D66. Toen viel het de coalitie op dat wij vaker voor hun voorstellen stemden dan hun eigen coalitiegenoot. Dat is dan uiteindelijk ook fout gegaan. Maar wij beoordelen voorstellen altijd op een merites. Is het een goed voorstel? Mag het komen uit welke hoek dan ook? Dan stemmen we daarvoor. Vooral dat laatste natuurlijk vind ik dan, maar dat mag je me kwalijk nemen, vind ik toch een beetje een politiek antwoordje. Want dat zeggen heel vaak partijen. Wij zijn niet, de oppositie zegt vaak, wij zijn niet om af te breken waar we kunnen denken aan het algemeen belang. Maar de afgelopen periode, of het beleid in zijn volledigheid voortgezet gaat worden
in de komende tijd, dat zal afhangen van hoe de coalitie eruit gaat zien. Want stel dat CDA, laten we zeggen die 3 coalitiepartijen, wanneer die nu zeggen van nou, dan hebben we behoorlijk wat draagvlak, we nemen Babijn mee. Denk je dan dat er iets, wat zou we dan volgens jouw gevoel zeggen van, dat is toch wel een speerpunt wat we hard willen maken? Nou, ik heb een aantal punten die ik hard wil maken, maar ik wil er nu alvast geen breekpunten van maken. Dus ik noem nu niks. Ik wil de onderhandelingen daar niet mee belasten met uitspraken die ik nou zou doen. Maar we hebben dus bepaalde dingen, dat heeft u ook gezien. Bijvoorbeeld de 4e supermarkt in de kern Oostburg. Daar heeft de coalitie voorgestemd, daar hebben wij tegengestemd. Wij zagen die verkeersveiligheidsproblematiek. We zagen dat het ten koste zou gaan van andere supermarkten. Maar u noemt voor de toekomst in ieder geval geen speerpunten. We hebben gewoon keihard onze dingen. Maar dat was toen de tijd. En nu hebben we ook een aantal punten. Maar nogmaals, we gaan gewoon open-minded de onderhandeling in. We willen graag meedoen. En ik wil nu alvast geen breekpunten of speerpunten formuleren die dat onderhandelingsproces zouden kunnen belasten. En dat blijft een politiek antwoord. Goed zo, en daar gaan we dan nog mee doen. Muziek, heb je nog voorkeur voor muziek? Dancing Queen van ABBA bijvoorbeeld. Nee, kijk even naar André of dat gaat lukken. Als je nog 5 seconden vol wilt, dan lukt dat, Piet. 5 seconden? Ja, en wie gaat die volkletsen? Meneer Babijn of ondergetekende? Maakt niet uit. Ze zijn al voorbij, hè? Nou, dat komt goed uit. Hij komt eraan. Hartelijk dank. Ja, we onderbreken deze Dancing Queen eventjes voor onze burgemeester. Ja. Beste mensen, ik wil nog, ook op verzoek, want ik heb net iemand gesproken die zei, god, het is ook wel handig om het totaal aantal uitgebrachte stemmen. Nu is het percentage getoond, het aantal uitgebrachte stemmen per partij, om dat even te hebben. Dus dat hebben we op een rij gezet. En dat wil ik hierbij, kijk, dat komt nu in beeld. En dat geeft wat meer, ten opzichte van de percentage, wat helderheid wellicht. CDA heeft dus in totaal 1824 stemmen gekregen. Nieuw gemeentebelang 1491 stemmen. VVD 1731. DNT 1163. Partij van de Arbeid 972. Lijst Babijn 1544. Dan SP 677. D66 421. En GroenLinks 530. Geeft iets meer helderheid wellicht voor u. En dan hebben we van de site, daar moet ik er echt bij zetten, de site van Omroep Zeeland geplukt. Want de vraag is natuurlijk ook, heb ik net van een aantal van u ook gehoord, van goh, is er al iets van een voorlopige zetelverdeling te geven? Nou, van onze mensen die nu hard aan het werken zijn in Oostburg is dat niet het geval. Maar we hebben wel een voorlopige, dus vandaar ook onofficiële zetelverdeling. En die willen we toch ook even presenteren zoals die op dit moment op de site van Omroep Zeeland staat. Dus vandaar. Ja, ik weet niet of die fout is, geen idee. Maar dan heeft u daar in ieder geval een beeld van. Vrijdag komt de officiële bekendmaking van de zetelverdeling. Dus nogmaals, hier kan nog het nodige in veranderen. Ja. Oké, dan dank voor uw komst. En ik spreek u zo dadelijk, denk ik, over deze uitslag. Bedankt. Nou, dan gaan wij nog even terug naar de plaat die we daarnet draaiden op verzoek van meneer Babijn, de grote winnaar van deze verkiezing. Hier is ABBA en de Dancing Queen. Be that girl.
Ja, dat was de favoriete plaat van meneer Wabijn, deze van ABBA. En je hoorde de Dancing Queen uit 1976. Jan, jij staat met onze burgemeester. Ja, ik sta hier met mevrouw burgemeester Marga Vermu. Ze straalt helemaal. Geweldig. Het is goed verlopen. 17 stembureaus, 9 partijen. Mag ik uw eerste gevoel weten over de uitslag? Ja, er zijn altijd winnaars en verliezers bij de uitslag. Sommige partijen hebben ietsje erbij of ietsje eraf. Verschuivingen zijn niet echt heel erg groot. Ja, wat opvalt natuurlijk is de winst voor Lijs Babijn. VVD heeft wat gewonnen. Het CDA een klein beetje minder dan 2014. Heel veel partijen zijn een beetje hetzelfde gebleven. En, GroenLinks 5%. Ja, dat is een nieuwe partij, 5,2 volgens mij procent. Voor die partij is het natuurlijk spannend, maar ook voor D66 of zij een zetel halen. Dat zal de komende dagen duidelijk worden. Ja, want hoe gaan we nou verder? Morgen is het een beetje rustdag misschien, ja voor u dan, maar vrijdag gaat het weer gebeuren, hè? Ja, vrijdag is er, maar dat is voor het hele land, een openbare zitting. Dus daar kan ook iedereen komen van het stembureau met de officiële uitslag. En ook de zetelverdeling en eventueel ook voorkeursstemmen. Hè? Want die hebben we nu ook nog niet in beeld. Het kan zo zijn dat er mensen op een wat lager op de lijst staan. Maar dat die zoveel voorkeurstemmen hebben gekregen dat ze toch een zetel innemen. Dat wordt vrijdag allemaal helder. Ja. Nou, geweldig. Dan kan de formatie beginnen. Ja, we hebben al afgelopen maandag met alle lijsttrekkers bij elkaar gezeten. Om te kijken van kun je in het proces afspraken maken. En daar is nu van afgesproken dat degene die de grootste partij is, dat die het voortouw neemt voor de eerste gesprekken. En in dit geval heeft het CDA is de grootste partij gebleven, was het ook in 2014. En de lijsttrekker van het CDA moet dan ook de partijen gaan bezoeken of bij elkaar roepen voor een eerste gesprek. Dus Peter Ploegaert die wordt dan de formateur? Informateur is het. Informateur en dan wordt dat formateur. Nou, ik stel voor dat ik u een keer uitnodig bij Scheldemondig, ons informatieprogramma in de studio. Tot dan, maar ik wil u graag hartelijk danken namens RTV Scheldemond voor de gastvrijheid in dit mooie Belfort. En tot ziens. Ja, graag gedaan. Dank voor de uitnodiging. Dat gaan we zeker een keer doen. Lijkt me heel goed. Tot ziens. Tot ziens, hè. Dank u wel. I don't feel the need to give
Muziek uit 1981. Je hoorde Daryl Hall en John Oates en het verhaal met de Kiss on my list. Ik ga even het woord geven aan Piet, die deze uitzending zowel op radio als op televisie gaat afsluiten. Piet? Ja, dat zowel voor onze luisteraars als voor onze kijkers. Wat ons betreft zit het erop hier vanuit het Belfort in Sluis. Collega Jan Rubbens probeerde nog even bij onze burgemeester te ontfutselen wat haar gevoel was bij deze uitslag. Maar dat antwoord was natuurlijk een beetje voorspelbaar. Ze keek heel blij, heel opgewekt. Maar van een burgemeester die boven die partijen staat, kun je niet verwachten dat zij daar haar mening over geeft. Maar goed, ja, als journalisten van RTV Scheldemond, we kunnen het natuurlijk altijd proberen. Goed, ik vond, wanneer ik het vergelijk met voorgaande jaren, de stemming, net als bij de debatten, toch een beetje geladen. Ja, heel veel geroezemoes op de achtergrond, heel veel gepraat. Maar op de een of andere manier, men dacht dat het allemaal wel goed zou komen met de coalitie, was men er toch niet helemaal gerust op. Dus wat betreft zaten wij er van RTV Scheldemond met onze prognoses een klein beetje naast. Om er niet helemaal naast te zitten en mensen te vergeten, gaan we het even van een papiertje doen. Deze uitzending voor radio en televisie werd live verzorgd door medewerking van Jan Rubbens, Reno Maanhout, Joël Duinkerke, Tim Hoek, Peter Westerhof, André Brakman, Jamie Verduin, Ineke Brakman en ondergetekende Piet Brakman. En voor wat betreft in welk voor functie zij allemaal hebben meegedaan, ja, mij was niet helemaal bekend in welke opstelling we hebben gespeeld. In een 5-3-2 opstelling of in een andere. In ieder geval, wat we wel weten, het team had het in ieder geval goed naar de zin. Wat ons betreft, bedankt voor het luisteren en voor het geduld om te blijven kijken. En blijf wel de volgende uitzendingen van ons volgen. Ook daar zal ongetwijfeld nieuws zijn hoe die coalitiebesprekingen verder verlopen. Voor nu, welterusten en morgen fijne dag.